Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Rechter Martinez heeft gisteren uitspraak gedaan in een opmerkelijke zaak. Een groep van 33 Venezolaanse ongedocumenteerden was eerder naar het Europees Hof van de Rechten van de Mens gegaan tegen hun uitzetting. Het Europees Hof heeft bepaald dat ze voorlopig op Curaçao moeten blijven. Daarop was de groep weer naar de rechter gegaan en gevraagd of ze vrijgelaten konden worden omdat de omstandigheden binnen de barakken onmenselijk zouden zijn. De rechter heeft nu bepaald dat daar geen reden voor is en dat ze opgesloten moeten blijven zitten in de barakken in afwachting van verdere stappen door het Europees Hof van de Rechten van de Mens. De groep is echter voor een groot deel gevlucht uit de barakken. Dus de rechter heeft nu bepaald dat ze moeten blijven zitten, maar ze zitten er in praktijk al lang niet meer. De Curaçaose regering gaat een antidroneapparaat voor de gevangenis kopen. Dat heeft minister van Justitie Quincy Girigori gisteren bekendgemaakt. Op die manier willen ze de overlast tegengaan van drones die vanuit de lucht pakketjes de gevangenis in laten vallen. Een deel van die acties wordt niet aan de pers gemeld, zo stelde de minister. Ook kon hij geen cijfers geven hoe vaak het gebeurt. Maar het is een probleem dat blijft aanhouden en daarom gaat men die speciale apparatuur aanschaffen, zo legde Girigori uit. Maduro Imperials Bank heeft gereageerd op de commotie die is ontstaan nadat op 1 mei extra tarieven zijn ingevoerd. Volgens de bank is het niet de bedoeling dat MCB geld verdient aan deze extra tarieven, maar zijn het noodzakelijke verhogingen. Hij wil de indruk wegnemen dat MCB over de rug van de bevolking extra tarieven heeft ingevoerd. Walid El Hage, voorzitter van de Curaçaose Vereniging van Huisartsen, is niet te spreken over de brief die de Sociale Verzekeringsbank SVB vorige week heeft verstuurd. Daarin staat dat bij 1 januari 2020 huisartsen niet meer dan 2.500 patiënten in hun praktijk mogen hebben. El Hage stelt dat de vrije huisartskeuze op Curaçao heilig is. Daar mag volgens hem niet aan worden getornd. Ook is de huisartsenvereniging het totaal niet eens met de aangekondigde maatregel van de SVB. Dat de SVB in de brief stelt dat de maatregel is genomen in overleg met de huisartsenvereniging, noemt de voorzitter dan ook enorm misleidend. Theo Heidegger is geopereerd in het Sint Maarten Medical Center. De Sint Maartense politicus was tot voor kort statenlid en leider van de grootste politieke partij op Sint Maarten. Hij zit nu vast op verdenking van fraude. Heidegger is geopereerd omdat hij lijdt aan bepaalde symptomen van urinezuur. In het verleden is hij daar al eerder voor geopereerd. Volgens de doktoren maakt hij het goed, maar is hij aan het herstellen. Staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops stapt wellicht op, dat meldt de Telegraaf. Knops is namelijk de belangrijkste kandidaat om de huidige leider van het CDA op te volgen, die naar alle waarschijnlijkheid binnenkort vertrekt. Raymond Knops is staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties sinds 2017. Naar aanleiding van vele geruchten over mogelijke grootschalige fraude bij de Surinaamse Postspaarbank heeft de regering van president Desi Bouterse besloten onderzoek hiernaar in te stellen. Al ongeveer 2 weken doen de geruchten de ronde dat de Postspaarbank leningen heeft verstrekt aan zogenaamde vrienden van de regering die uiteindelijk niet terugbetaald hoeven te worden. Deze geruchten hebben voor grote verontwaardiging in Suriname gezorgd. De mogelijke malversaties zijn aan het licht gekomen door de voorzitter van een van de grootste vakbonden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.